Steden hebben een enorme aantrekkingskracht en groeien exponentieel. Maar de ruimte is beperkt en de leefbaarheid komt onder druk te staan. Daarom is het belangrijk dat we evolueren naar slimme, duurzame en inclusieve leefomgevingen die technologische innovaties inzetten om de maatschappelijke uitdagingen het hoofd te bieden. Nieuwe stadsontwikkelingen en woonwijken zijn meer dan een aaneenschakeling van wooneenheden. Het is een omgeving waar circulariteit, waar duurzaamheid en die sociale verbondenheid echt centraal staan. In de woonwijken van de toekomst gaan we ook slim en efficiënt inzetten op grondstof. We gaan kijken om kringlopen echt lokaal te gaan sluiten. En daarnaast gaan we ook inzetten op klimaatadaptatie. En we zorgen er ook voor dat dat ook versterkend wordt naar die sociale verbondenheid. Burgers of de bewoners gaan ook niet alleen water en energie gaan uitwisselen, maar ook gereedschappen. Ze gaan kennis uitwisselen. Ze gaan echt een mooie samenleving vormen, een duurzame samenleving. En dat is wel belangrijk dat in dergelijke woonwijken duurzaamheid niet een optie is, maar de standaard. In de wijk De Nieuwe Dokken in Gent wordt een nieuwe woonwijk met 400 appartementen, een school en kantoren uitgebouwd. Duurzaamheid is een van de strategische pijlers voor deze ontwikkeling. Collectieve oplossingen zijn voor ons de toekomst om echt een duurzame wijk te creëren. Waarom? Omdat we geloven dat dat de meest kostenefficiënte manier is om eigenlijk die duurzaamheidstransitie te gaan realiseren. We hebben een warmtenet hier ontwikkeld in de wijk. Dat is een manier om restwarmte, die we halen vanuit een zeepfabriek, om die te gaan transporteren naar de woningen in de wijk. Dat is niet alleen restwarmte van de fabriek Stijns die we daarmee gaan transporteren, maar ook uit onze waterzuivering, waar dat er eigenlijk ook biogasproductie plaatsvindt. Een tweede luik is dus dat waterverhaal. We hebben sterk ingezet om afvalwater van de bewoners lokaal te gaan zuiveren. En uiteindelijk gaat terug dat buurbedrijf Stijns gaat dat water terug gaan gebruiken. Het project bracht heel wat uitdagingen met zich mee. Vito ondersteunde de projectverantwoordelijken om de duurzame ambities waar te maken. In de Nieuwe Dokken heeft men eigenlijk van in het begin geopteerd voor het maximaal sluiten van kringlopen. En dat is eigenlijk echt afstappen van een klassieke aanpak. Dus men gaat eigenlijk gaan kiezen voor innovatie. En innovatie dat brengt ook uitdagingen met zich mee. Zowel financieel, organisatorisch, wetgevend, technologisch. En wij vanuit Vito, dus wij zijn eigenlijk de Ducoop, de duurzaamheidscorporatie, gaan ondersteunen. Onder andere door het opzetten en coördineren van een internationale samenwerking binnen een Europees projectkader. Op die manier is er ook een sterke kennisuitwisseling met andere soortgelijke woonwijken in Europa. Dat levert al heel wat waardevolle inzichten op. De samenwerking met andere Europese steden en gemeenten die eigenlijk soortgelijke projecten doen zoals wij hier doen in de Nieuwe Dokken is voor ons echt heel belangrijk. Waarom? Omdat we dan niet alleen op ons eigen eiland aan het innoveren zijn, maar die andere partijen die ook voor soortgelijke uitdagingen staan, dat we daar kennis kunnen delen en samen kunnen versnellen in de innovatie die we realiseren. Dus op die manier kunnen we die kennis ook via die projecten en dankzij het Vito ook uitdragen aan de mensen, zodanig dat we zoveel mogelijk duurzame wijken kunnen creëren. Voor zijn innovatieve en duurzame aanpak kreeg De Nieuwe Dokken al meerdere erkenningen. Het illustreert hoe samenwerking leidt tot veerkrachtige, toekomstgerichte woonwijken. We moeten meer gaan bouwen met het oog op de toekomst. De gebouwen van morgen moeten duurzaam en veerkrachtig zijn. En dit vereist een geïntegreerde aanpak, kennis, samenwerking tussen verschillende betrokkenen en dit eigenlijk van de planningsfase tot effectieve exploitatie.